Welkom. Welkom bij deze tweede uitzending van Beleef Kerkrade TV. Hier vanuit die fantastisch mooie Rococo-bibliotheek in Rolduc. Met heel veel plezier kijken wij terug op onze eerste uitzending. En daarom willen we natuurlijk iedereen bedanken voor de vele reacties. Niet alleen uit Kerkrade, maar uit de hele regio. Maar we hadden natuurlijk in deze eerste uitzending ook een internationaal bekende televisiester, mag ik wel zeggen. We hadden namelijk Emma Kok in ons programma. En afgelopen week reikte de burgemeester van Kerkrade de Emma Kok aanmoedigingsprijs uit voor het aanwakkeren van talentontwikkeling in Kerkrade. Ook vandaag krijgen we aan tafel een heel kleurrijk gezelschap. Bert Schrouwen, die gaat iets vertellen over het Maarten Buber. Ron Roesjen en Karen Eken, die vertellen iets over de Dutch Mountain Trail. Maud en Zoe, twee dames, die vertellen iets over zomerspas. Ja, kijk, dat is als je nou niet echt uit Kerkrade komt. Zomerspas in Kerkrade. Jeannette Neggers, die u iets vertelt over VIE, oftewel kansrijke start voor alle baby's in deze regio. Jorrit Vermelijk en Bert Schiffelers over Rolduc. En dan zullen we ongetwijfeld hier nog wel eens terugkomen. We hebben in deze uitzending een muzikaal intermezzo van soprano Janine Kitsen. Maar beginnen doen we met de kinderburgemeester van Kerkrade, Hidde Zieler. Ja, daar zitten we dan, Hidde. Ja. Hidde Zieler. De jeugdburgemeester van Kerkrade. Je woont hier in de buurt, hè? Van Rolduc. Ja, ik woon hier om de hoek eigenlijk. Ja? Ik woon op de Holt. De Holt? Ja. Dat is leuk, hè? Dat is leuk wonen. Ja. Hoe heet die straat? De Abtenlaan. Abtenlaan. Hidde, daar ben je wel de jeugdburgemeester. Maar wie is Hidde Zieler? Vertel eens wat over jezelf. Ja, ik ben Hidde, ik ben 11 jaar oud. Ik zit op basisschool Sint Ursula in groep 7. Ik heb als hobby's keyboard spelen bij de SMK en tennissen bij TCK. Ik hou van lezen en ik hou ook van buiten spelen met mijn vrienden. En ik ben ook heel leergierig. Nou, dat kon je wel van buiten geleerd hebben. Zeg het eerlijk. Ja. Een klein beetje. Maar wat mij interessant vindt, je speelt orgel, Keyboard. keyboard. Heb je zo'n muzikale familie? Want ik ken toevallig een broertje van jou, een broer van jou, Jelger als ik me niet vergis. Ja. En die speelt fantastisch gitaar. Zitten Ja. jullie samen te oefenen of gaan jullie een band beginnen laten? Nou, dat niet, want Jelger die is heeft een andere muzieksmaak dan mij. Ik doe meer popliedjes en Jelger liedjes waar je met de gitaar. Ik weet het, een beetje harder hè? Ja. Vertel me eens, Hidde, hoe word jij nou jeugdburgemeester van Kerkrade? In groep 6 ben ik in de kinderraad, ik bedoel in de leerlingenraad van mijn school gekomen. Ja. En eigenlijk in groep 7 werd er gevraagd of de kinderen uit de leerlingenraad van groep 7 meteen door wilden stromen naar de kinderraad. En je had ook nog de mogelijkheid voor kinderburgemeester te worden. En ik vond het wel leuk en 12 andere kinderen vonden het ook nog leuk. En toen hebben jullie een auditie gedaan of zo? Nee, we hebben filmpjes opgenomen van waarom ik nou kinderburgemeester wilde worden. En dan hebben we gestemd. Je mocht op 3 kinderen stemmen. En uiteindelijk ben ik het dan geworden. En in dat filmpje heb je verteld wat je net allemaal verteld hebt. En wat moet je allemaal doen als jeugdburgemeester? Ja, eigenlijk gewoon hele leuke dingen. Bijvoorbeeld, ik heb een mini-biepjestocht gedaan op de fiets met wethouderslangen. Ik heb Heb je dan het? Ja. Fijn, hè? Heb ik eigenlijk altijd om als ik iets voor de kinderburgemeester moet doen. En ik moest bij de dodenherdenking een speech houden en eigenlijk nog heel veel dingen.
En ja, ik vind het echt heel fijn als kinderburgemeester en ik leer ook heel veel. Als je nou zo'n speech moet houden, als je nou zo'n speech moet houden, schrijf je dat op? Ben je dan echt een dag of zo heel bezig met ik wil dit en dat en dat en dat vertellen? Nou, eigenlijk gaan mijn moeder en ik even ergens zitten en dan gaan we brainstormen over wat we in die speech dan willen hebben. Maar bij de dodenherdenking had ik al een speech gekregen van de burgemeester, maar mocht ik wel nog wat aan de speech veranderen. Toevoegen. Ja. Zo. Je zei net, de kinderraad. Is dat iets wat permanent in Kerkrade is? Wat altijd in Kerkrade Nee, dat is, ik ben ook de eerste kinderburgemeester en de kinderraad is ook de eerste kinderraad van Kerkrade. En we bespreken heel veel dingen, bijvoorbeeld armoede in Kerkrade of verkeersveiligheid bij scholen. En dan gaan we daar duidelijk op in. En dat is 3 keer in het jaar. En eigenlijk, ja, dat is ook gewoon heel leuk. Doe je ook iets, wat wil je bereiken als kinderburgemeester? Dat je zegt van dit heb ik als doel, ik wil meer speeltuinen of ik wil ergens meer speelvelden of wil je zo'n ding ook bereiken? Nou, ik wil zelf het WMC openen. Dat lijkt me wel echt een hele gave... Dat lijkt me heel fijn. En dan in het stadion of op de markt? Ja, dan ben ik blij als ik het maar kan openen. Ja? Ja. Heb je de speech al in het hoofd? Nee, dat niet. Ja, dat komt nog. Ja. Als je hulp nodig hebt, Ja. we helpen je. Later, hè, als je wat ouder bent, een jaar of 20, zou je dan ook in de politiek willen? En dan bijvoorbeeld concurrent worden van Petra Dassen? Ik heb geen idee wat ik later wil doen. Nee? Nu nog niet? Nee, ik wou eerst architect worden en daarna wilde ik iets in de politiek gaan doen, maar ik heb echt geen idee. Echt niet? Nee. Hoe lang moet je nog naar school? Ja, ik wil naar VWO gaan, dus ik denk tot mijn 18e. En dan? Weet je nog niet? Nee, dan weet ik het echt niet. Dat is moeilijk, hè? Ja. Je kunt eigenlijk nou niet echt al beslissen als je 11 bent van ik wil dit of ik wil dat. Maar dat architect is je afgezworen? Ja. Ja? Hoe kwam dat je opeens interesse had om architect te worden? Ja, ik vond het gewoon heel cool voor dat je een ontwerp maakt en dat het dan gebouwd wordt. Dat het gewoon, jij hebt een idee en dat het dan gebouwd wordt. Staat iets wat je zelf op een tekentafel, heb je dat gemaakt, hè? En dat is ook bij kinderburgemeester, dat vind ik ook heel gaaf dat dat de kinderraad met mij kan vergaderen en dat er dan ook iets komt. En dat vind ik ook zo gaaf aan de kinderraad en het kinderburgemeesterschap. Ik weet ook dat je deelneemt aan het Marten Buber. Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, zoals jullie waarschijnlijk al weten, komt er hopelijk een nieuwe school in Kerkrade. Ze hebben het Marten Buber en de mensen van de Marten Buber hebben woensdagen gedaan voor kinderen die willen proeven hoe het is bij het Marten Buber. En dat is leren. Voor alle duidelijkheid, dat wordt een school. Het Marten Buber is een school. Daar horen we dadelijk trouwens meer van. En op die woensdagen gaan we, ons hoofdonderwerp is erbij en dan zijn we ook op Rolduc en in het Flexiforum. En bijvoorbeeld in het Flexiforum hebben we een zeshoek gemaakt, omdat de bij in een zeshoek woont. Ja. Bij Rolduc hebben we over de bij een spel gedaan, een slagbal. Daarbij moesten we zo'n rondje rennen en dan de levenscyclus van de bij. Dus eerst is de bij in een kokon, in een eitje en daarna groeit er in het eitje een larve en dan moet je eerst in de slaapzak. Het Marten Buber wordt dadelijk een middelbare school in Kerkrade, waarbij je leert door praktijk. Dat is eigenlijk het verhaal. Er zou hier eigenlijk een fanboek liggen. Oh, dat heb je bij je. Ja. En ik wou aan jou vragen of u misschien daarin kon schrijven. Ik heb een pen meegenomen. En dan schrijf ik dadelijk iets in. Ik wens je heel veel succes. Ik zal wat bedenken wat ik in dat fanboek ga schrijven. Ja. Dankjewel. En een hele fijne tijd als kinderburgemeester van Kerkrade. Ja, dank u. Dit was Hidde Zieler. Een middelbare school in Kerkrade.
Wat hebben we dat gemist? En wat is dat een vurige wens om die terug te krijgen in onze gemeente? We hebben de afgelopen maanden keihard gewerkt aan een plan. Het Martin Buber, zo is de school gedoopt. En ik ben eigenlijk een beetje ongeduldig. Ongeduldig op het moment dat we die school hier hebben. Dat we de poort binnen kunnen lopen, bij wijze van spreken. Net zo ongeduldig als de kinderen hier achter mij. Ongeduldig op dat moment. We komen nu in een hele belangrijke fase met het Martin Buber. Want de komende maanden moeten zoveel mogelijk ouders laten weten dat ze dit initiatief steunen. Alleen dan kunnen we het ministerie ervan overtuigen dat Kerkrade deze nieuwe school mag openen. Omdat we nu in die cruciale fase komen, hebben we ook een soort fanboek gemaakt. Want we willen eigenlijk dat Martin Buber een lopend vuurtje wordt door Kerkrade. En in dit boek kun je schrijven waarom je het belangrijk vindt dat het Martin Buber in Kerkrade komt. Ja, dit was ze. Petra Dassen, de burgemeester van Kerkrade. En dit heb ik net gekregen van de jeugdburgemeester van Kerkrade. Het gaat over het Martin Buber. En aan tafel zit nu Bert Schroen. Bert, goeiedag. Goeiedag. Meteen beginnen. Welke rol speel jij bij Martin Buber? Meneer Jans, moeilijk woord, ik ben er kwartiermaker. Dat betekent niet meer en niet minder dat ik mag met een aantal u proberen om het VO, een middelbare schoolwarme Kerkrade te krijgen. En dat betekent dat voor 1 juli zijn begonnen met de belangstellingsregistratie. Want dat werd Jans wichtig, dat ouders van kinderen die op 1 november 2021 10, 11 of 12 jaar zijn, dat die ouders via een portal bij Duo hun ouderverklaring in het afgeven. Voorhand er dadelijk ook instructiefilmpjes voor. Dus wanneer de ouders op de website komen, ze zien dadelijk ook wel het vollertje dat werd uitgedeeld aan de kinderen. En dan kennen ze enerzijds dat vollertje, dat kennen ze in deze brievenbus kwijt. Oh ja. Die staat op scholen, die staat in gemeenschapshuizen wie het Westhuis. Steunt die, dan kennen de ouders het formuliertje, kennen ze door ideeën. Dan hebben we 4 contact op om ze ook te helpen of te ondersteunen. Om via de DigiD, want ze hadden een DigiD nodig. En met de DigiD moet ze inloggen. En dan had ze het burgerservice nummer van de kinderen nodig. Dus het is nog wel in je schichten. Besteedt er dadelijk in Kerkrade gaat weer een loket? Hoe ze dit nog een keer voor een mobiel loket. Ja? Dus werp dat briefje in, verzet ze ook op de basisscholen. Ja. Dus ook in de basisscholen dadelijk werd ook met hun gesproken van wanneer tijdstippen zijn dat LUVO's in die basisscholen aanwezig zijn om de ouders te helpen bij dat invullen. Maar ook op andere momenten, wanneer zie je dus dat briefje invullen, in de brievenbus werpen, of ze kunnen ook een foto ervan maken en naar ze sturen. Dan je met hun contact opnemen, zodat we ook helpen wat nodig is. Er zijn zeker ook genoeg ouders die dat Jans kennen, wanneer ze het instructiefilmpje handje zeggen of de beschrijving handje lezen. Maar in ieder geval voor ouders die hulp nodig hebben, is georganiseerd. Stuur het formuliertje in of we hebben een brievenbus, dan komen we voor u helpen. Maar de oproep is eigenlijk van iedereen die kind had, en dat zijn er 1248 liekerig gewoon, doe het alsjeblieft. Ja. Help. En het mooie van deze opleiding is, wat ik tenminste in het instructiefilmpje heb gemerkt, is beleef wat je leert. Want het is nog een hele prachtige vorm van les krijgen. Ja. Nou ja, dat is essentieel. Kijk, het is niet gewoon, de moest de school en nee. hup. Er zijn heel veel andere, de moest de school. Maar niet aan een... Maar los van wat een geschenk ziet, laten ze zeggen. En een geschenk ziet betekent ook werken. Ja. Dus het is niet alleen maar spelen. Het is niet alleen maar leuke dingen daar. Nou ja, verhoffen dat niet. Nou, het verhaal wat ik juist van de jeugdburgemeester van Hidde gehoord heb, is toch wel interessant voor een jongske of een meisje van 11 jaar. Ja. Om op deze manier voortgezet onderwijs te doen. Kunnen we echt leuk maken. Maar ook leuk betekent heel werken. Dus het is niet zo van, ik ga een paar stunden naar school en dan kunt dat diploma vanzelf. Nee, het is ook gewoon werken. Maar we willen dat wel daar in een omgeving waar zo'n kind echt van hoe zijn eigen talenten, zijn eigen passie, daarop ontdekken, maar ook vervolgens door daarop werken. Dus niet van, de pap hem zegt dat ik dit of de mam zegt dat ik dat. Nee, probeer het maar eens. Dat betekent dus ook dat voor kind in school. Ja. Voor kind in school, waar die kinderen echt de veilige haven ook gaan, waar ze hen kunnen komen, waar ook een begeleider is, de coach, in een groep. En vandaar hoe zie je ze op pad, wat
bij dich past op dat moment. Dus verhandig dadelijk je klassensysteem, je jaarklassensysteem. Fantastisch. Du blijft niet zitten. Zo van gedroomd hebben, als je jong hoor. Ja, nou ja, goed. Ik denk ook dat het essentieel is, want door jedetjes je kink in een Een mooie manier van leren. Ja, betekenisvol. Kijk, het zijn voor ons ook die waarden die, kijk, voor welke kinder verantwoordelijkheid je hebt over zichzelf. Ja. Maar ook een verbondenheid met Dus dat ze met leert. En met leren betekent ook dat ze zich verbengst met de leerstof. Ja, Bert. Even nog. Basis. Geerwild, voortgezet onderwijs in Kerkrade. Daarvoor heb je handtekeningen, zeg ik maar even in het Nederlands, nodig. Die kunnen allemaal gemak worden voor ouders met kinderen 9, 10, 11 jaar. Nee. Even Jansjot, op 1 november 2021 moet het kind 10, 11 of 12 jaar zijn. Dus ook die ouders die nu een kind in groep 8 gaan zitten en die eigenlijk in september naar een middelbare school een hele of een landgraaf jeugd, die ouders die hebben voor oog nodig. Ja. Die moeten ook, of moeten, verhogen dat ze zich voelen. Ik wil van Kerkrade zijn. Ja. En het schöne is dat het niet beperkt blijft tot Kerkrade, want voor maar in een straal van 15 kilometer, nou ja, dat betekent dus Overvols, Valkenburg, Jabeek, zo ongeveer loopt de cirkel. Ook die ouders, wenn ze zeggen van wauw, dat is een school die er moet komen, ook die daarvan het gewoon invullen. Nog mooier. Ja, en verhoffen dat ook van, zeker voor de school, van Kerkrade, maar alle kinderen zijn welkom bij ons. Bert, ik nodig dich al uit, zo, half november, of het allemaal gelukt is. Is dat goed? Dunne keer. Bert Schroen vertelde over het Martin Buber. Beleef Kerkrade prijzenfestijn. Kerkrade is weer open en dat mag gevierd worden. In samenwerking met Kerkraadse ondernemers geeft Beleef Kerkrade 6 weken lang de mooiste zomerse prijzen weg. Deze week staat uiteraard in het teken van Abdij Rolduc dat een Different Hotel overnachting met een rondleiding op het Abdijcomplex toevoegt aan het mega prijzenpakket. Gewoon winnen. Wil je kans maken op dit te gekke prijzenpakket? Vul dan het formulier in op www.beleefkerkrade.nl. Elke vrijdag om 16:00 wordt de winnaar bekendgemaakt live via onze Facebookpagina. Uiteraard ontvangt de winnaar ook via mail hierover bericht. Bij wijze van startschot voor het ontdekken van de nieuwe fietsroute in het spoor van de mijnen overhandigde wethouder Tim Weijers, mede-initiatiefnemer van de route, het eerste exemplaar aan oud-kompel Hans Peters van de Kompels van de Dominiaal. Wethouder Tim Weijers had de wens schacht Nulland te verbinden met de schacht van het Nederlands Mijnmuseum in Heerlen en is verheugd dat Visit Zuid-Limburg vervolgens de betrokken partijen met elkaar wist te verbinden. Een groot deel van de oostelijke mijnstreek kan nu per fiets ontdekt worden. Het startpunt, de routevolgorde en de lengte bepaal je zelf met het bekende fietsknooppuntensysteem. De brochure is verkrijgbaar in de Hub en Schacht Nulland en online via visitzuidlimburg.nl. Afgelopen week postte René Engels van Event Design Parkstad dat om 12 uur 's middags meer dan 100 wandelaars zijn pand waren langsgekomen. René Engels zit in het voormalige Kera-pand. Daar prachtig met allemaal die Donald Duck figuurtjes en zo. De oude garage. En hij vroeg zich eigenlijk af, wat zijn die wandelaars? Wat doen die wandelaars? Waarom komen er op deze dag zoveel wandelaars? Hier bij mij langs het pand. En daarvoor heb ik 2 mensen aan tafel zitten. Ron Roesje en Karen Eke. Hallo, Ron. Hi. Du weet waarom die wandelaars komen? Hè? Ik weet waarom die er zijn, ja. Zeg het me. Dat zijn lui die lopen op Dutch Mountain Trail. Dit. Juist. Daar. Karen had dat ontworpen overigens. Klopt, ja. Ja. En die lopen dat? Ja, die lopen op Dutch Mountain Trail. En dat is? De Dutch Mountain Trail, dat is ontstaan eigenlijk door de 7 Summits.
die zijn een keer inderdaad verzonnen, dat is ontsteed, maar dat zal op Karen dadelijk even uitleggen. Wat wordt ontstaan is, de Seven Summits, dat zijn 2 maanden geweest, dat zijn 2 wandelaars en die hebben de meest uitdagende heuvelsbergen van Zuid-Limburg gezocht. Toppen! Juist, een gekere wandelaar, een bergbeklimmer had op zijn bucketlist door de Seven Summits. Ja goed, dan hadden ze de Seven Summits in Zuid-Limburg gezocht. De mobbelaar. Ja, maar dan hadden ze rondwandelingen van gemaakt. Ja. En vorig jaar hadden ze die landkaart gepakt en hadden ze een chongsveter neergelaten van wie kennen van die Seven Summits toen met elkaar verbinden. Ja. En er is dus inderdaad een wandeltocht ontstaan van Egelzog, van het station, Ja. bis het centraal station in Maastricht. En dan hadden ze die route als gelopen, hadden ze 100,7 kilometer door de Zuid-Limburgse heuvels gelopen. En wie komt toe bij dat project? Ja, zo wie Jans voor een coole lu in corona ziet, die zijn gewandelen. Ja. Ik ben nog met mijn vrouw en een goede vriendin van ons zijn voor aan de wandelen geslagen. En nou, ook in de media gelezen van de Dutch Mountain Trail. We zijn te gaan geloven, ons aangemeld bij een Facebook-site. Ja. Van een vrouw die dong een oproep van wie wil met ons in het Pinksteren de Dutch Mountain Trail lopen. En voordat ik was voor eigenaar van die Facebook-site. Ja. En ondertussen ben ik al vrijwilliger bij het Dutch Mountain Film Festival. Ik ben al met een weekend met z'n voet geweest. Een belangrijke speler geworden voor hun. Om de bekendheid van de Dutch Mountain Trail. Want voorhand in de Hoofdveld ziet. Ik geloof we zitten op 5200 leden. Ja. Dus dat is gewoon waanzin. En op een gegeven ogenblik heb je toen gedacht van, daar piept het ergens in Kerkrade. Ja, dat is misschien inderdaad ook waarom dat een Schotse benoemen is. Want Ja. de Dutch Mountain Trail is een beetje uit de hand gelopen. Ja, heel erg. Karen had het boekje mee ontworpen. Ja, ja. En hoeveel opdruks hadden jullie in het begin? Ja, we dachten, nou, hoeveel zullen we er eens maken? Ja, we keken elkaar eens aan. 1000, dat raken we wel kwijt zo door de jaren heen. Ja. En ja, inmiddels hebben we er 7.500 verkocht in een half jaar tijd. Dus... Er komen echt heel veel mensen op af. Hè. We zitten hier in Rolduc, prachtige omgeving. Maar ik weet toevallig dat er nu op dit moment al mensen zijn die hier logeren. Die echt de Dutch Mountain Trail aan het lopen zijn. Dus het heeft financieel, economisch ook best wel invloed. Ja, want we hebben... Restaurants, denk ik aan. Van zitten te overnachtingen. rekenen. 7.500 boekjes, wat Karen zei. Ja. Minimaal 2 lopers Per boekje. per boekje. 7, dus het zijn 15.000. Plus dan de mensen die wat via de GPX lopen. Dus dat boekje in het hand met de route via GPX downloaden. Ja. De schatting is voorzichtig en ik denk dat voor eerder dronger zitten dan daarboven. Er zijn er 25.000 mensen door het poortje heen gegaan. En dat poortje, dat piept. Ja, dat bedoel ik met piepen. Eindelijk komt ze terug op het piepen keer. Ja, maar- Dus toen had de gemeente gebeld. Ik ga inderdaad Hoe is dat poortje? Wat bleef? Hoe is dat poortje? Dat poortje is bij het station in Eigelshoven. Mensen op het spoor geest en dan Ja. 30 meter aan de rechterkant. Klopt. Door begint de Dutch Mountain Trail. Maar dan kies ze eerst een stukje landgraaf. Richting Waïtje Summit. Klopt. Hè? Dan kies ze eerst een stukje langs het spoor. Landgraaf. Strijdhagen. Strijdhagen. Ja, En fantastisch. dan de eerste summit, de Wilhelminaberg. Ja, voor alle mensen die niet weten wat een summit is. Een summit is een top. Bergtop. Een bergtop. Ja, dat klopt hè. En daarna komen ze dan via de Gaia, daar moeten ze even oversteken. Heel lelijk stukje, daar werken we nog aan. Ja, dat is echt En niet mooi. Want ik dan- heb het ook een stukje gelopen. Daar zijn we een dat keer is, over de onderhandelen. Ja, met daar gaan we nog Kerkrade. wat aan Er moet doen. een brug komen, Sean Brug moet er komen. Ja, een hoor. mooie voetgangersbrug, houten Ja, voetgangers. ik vind voor die 10.000 lui die per jaar die economische factor hier weer een Kerkrade gaan brengen. En als ze het, dan moet dat eigenlijk wat gebeuren met hè. Ja, toch? Karen, je hebt me hier wat neergelegd. Iets wat jij ook ontworpen hebt. Hè. Ja, het begon met een gidsje en toen... Wacht, ik moet het even kijken of ik het in de beeld pin. krijg. De pin. Zo. Oké. Op een gegeven moment hadden mensen de tocht uitgelopen en die begonnen ons te vragen van ja, hebben jullie niet een medaille of zo? Ja, ja. En wij dachten, oké, nee, die hebben we niet. Maar als je me dan toch vraagt, ja, ik ben een grafisch ontwerper. Als je mij vraagt om een pin te ontwerpen, dan vind ik dat zo leuk. Dan Echt waar? ga ik er toch een maken. Moet Ja. er een peulenschil voor je zijn of niet? Ja, maar dat soort van die kleine... Friemelwerk. ja, maar van die dingen die iedereen graag wil hebben, dat is leuk om te maken. Ja. Waarom moet in een
de Dutch Mountain Trail gelopen hebben? Ja goed, zo wie ik zei, een echte wandelaar, als een beetje wandelt, een zulke uitdaging. Dan hun noemen het ook daar waar de bergen beginnen. En de Hollander, dan ben ik op het moment dat bij Eindhoven is, dat het dan in Limburg is. Nee. Maar dan moet ze nog een stond varen voordat ze in Zuid-Limburg is en daar waar de heuvels beginnen. En als ze een echte wandelaar is, dan zou ik zeggen, gang die route maar lopen. Du kent het zelf inplannen. Ze is opgesplitst in 4. Er zijn nu die lopen op enge daar, die gasten. Er zijn nu die gaan het met ponies geloven. Ja. Er zijn nu die gaan het met hun geloven. Ik heb zelfs gelezen op Facebook, daar had het gerend. Daar had het gerend, ja. 100 kilometer. Volgende week. Ja, op één dag. Ja. Volgend weekend, weet ik, dat komt ook in een speciale groep ook weer. Die komen hem ook rennen. Dus du kan ze hem in het zengdag geloven, du kan ze hem in enge dag geloven, du kan ze hem in 4 dagen geloven. En dan krijg je inderdaad wat zo zegt, de horeca op die route profiteert er gigantisch van met. Hotels liggen vol, herbergen liggen vol, bed and breakfasten. Die liggen allemaal vol met de Dutch Mountain Trail. En ook inderdaad heel product. Volgens mij is het allemaal een idee geweest van het Dutch Mountain Film Festival. Klopt. En daar komen we nog wel een keer op terug. Karen, dankjewel. Hè. Ron, bedankt. Jij gaat door. Ja, gelukkig is de lockdown er vanaf. En er is weer wat te organiseren. Natuurlijk ook in Kerkrade. De ganse maand juli hebben we evenementen en andere heel fijne dingen moet je aan Midkind doen of waar ik er echt naartoe kent. En een van die dingen die we absoluut niet mogen vergeten is zomerspas in Kerkrade. En daarvoor heb ik 2 dames aan de tafel. Hoi. Dag Zoe. Ja. Dag Maud. Hallo. Vertel mij, zomerspas in Kerkrade. Wat is dat? Ja, wat is dat? Dit is een project voor alle kinderen in Kerkrade die graag in de zomer 6 weken lang het leuks willen doen. Ja. En met het leuks bedoel ik naar het Gaiapark of naar het Steinerbos. Maar vooral ook bijvoorbeeld een feestcamping. Kan Zoe misschien gaan over vertellen? Ik vind dat wel leuk. Vroeger is dat gewoon kindervakantiewerken. Ja, sowieso, ja. Het lijkt er een beetje op. Kindervakantiewerk, daar had de feestcamping eigenlijk gaat van weg. Ja. Hè? En we hebben ze een beetje door laten inspireren dit jaar. Ja. En wat gaat je dan zo doen, Steinerbos zessen? Naar de Gaia Zoo. Gaia. Dus we gaan echt met bussen voet kinderen inladen en erop uit. Ja. Maar vooral eigenlijk de rest van het programma is dus 4 dagen in de week lokaal georganiseerd. Ja. Dus in alle speeltuinen van Kerkrade gaan we een feestje bouwen. Ja. En voor grote evenementen in de speeltuin. Ja. En het allerleukste als hoogtepunt dit jaar is de feestcamping. Ja, en het aansluitende kamp, hoe ze dan kunnen blijven overnachten. Een camping? Ja. Met overnachting? In het weekend is dan een kamp, met overnachting, ja. Wij organiseren dit? Weer zijn karttrekker. Ja. Maar we doen het uiteindelijk met het hele team samen. Besteedt dat al langer? Ja, volgens mij zijn we gestart in 2012. En is dat helemaal uitgegroeid van een paar activiteiten naar heel project. Wie zit er op dat idee gekomen? Is dat wat je vroeger als kinder ook al gedaan hebt? Ja. Nee, ik niet. Ja, ik wel eigenlijk. Ja, ik kom niet uit Kerkrade, maar dat heb ik wel inderdaad als kind gedaan. En daar voor de beetje op gebaseerd nu. En normaal wordt het 4 weken en dit jaar is het 6 weken. 6 weken? Ja. En wanneer begint dat? 26 juli en het eindigt op 2 september. Ja. Even kijken, 26 juli, een speurtocht, kinderyoga, vertellen met je handjes, waterpret. Ja, dat is van Radar en Kop, die werken ook met ons samen. Ja. Die hadden ook een programma samengesteld. En de grote uitklapfolder, dat is van Impuls. Ja. Impuls, wat is Impuls? De welzijnsorganisatie van Kerkrade. Ja? Ja. Werd dat gesponsord door de gemeente? Ja? Het zal toch wel een paar euro kosten? Moeten die kinderen ook inschrijfgeld betalen? Ja, dat is een minimale bijdrage. Ja. En dan werden ze al die weken door u en anderen natuurlijk vrijwilligers. Vrijwilligers. Want ik kan me niet voorstellen dat hier met hoeveel kinderen doen ongeveer met zo hier jaar? Ja, per activiteit hebben we er 50. Dus tel maar uit. Over 6 weken. Ja. En wie gaat je dan, ik noem maar het, dus als je Steinerbos, gaat je dan met een bus huren? Bus huren en alle vrijwilligers gaan met van de bestand van volgens mij, nu specifiek voor zomerspas 30. 30 vrijwilligers, ja. 30. En dan laden we die in en dan spelen, ravotten en weer veilig terugbrengen. Hoeveel weken duurt het nu? 6. 6 weken? Mm-hmm. Ja. Is dat geen aanslag op die gezondheid?
Nee, we hadden het gelukkig heel goed verdeeld. Hè? Ja. En we kunnen elkaar goed afwisselen. Ja, dankzij de vrijwilligers maken we het een succes. Is het ook veilig? Ja, zeker. Ja. Ik bedoel, stel er gebeurt, gaat de kink dit in de enkel verstuiken of zo. We hadden het allemaal al metgemaakt. Ja. Maar dus van A tot Z, van zonnebrand tot pleister, tot alles aan van Ik metgedaan. kon nog niet vragen wat het ergste is wat metgemaakt is. Nee. Maar wat is een van de leukste dingen wat je metgemaakt hebt? Nou ja. Of is het ganse festijn? Ik vind het immer geweldig wie we dan door het park kunnen lopen en dan allemaal waar precies op het juiste tijdstip goed aankomen en dan weer allemaal samen naar heen gaan. Dat is magisch op de een of andere manier. Het werkt immer. Dus, En relaxe mooi woord is sfeer. dat, hè? Magisch. ja, dat is wel... ik vind het heerlijk. Ja, hele leuke periode in ons werk. Ja. Ja. Dus je blieft het altijd weer doen? Ja, het organiseren zeker wel. Ja. Ja. Ik ga nog wel gaan met. Ja. Op het einde, 30 vrijwilligers. Ja. Feestje? Feestje, barbecue. Ja, we hebben een mag eindfeest nog. op het laatste. Hè? Ja. Zowel voor de kinderen als voor de vrijwilligers en de beroepskrachten om dan af te sluiten met een barbecue. En, Vertel me nog even wanneer het begint. 26 juli. 26 juli, ja, dat is de tiende keer, maar dan moest alles herhalen in het leven, vooral als het voor de televisie is. Beleef Kerkrade TV. We moesten echt veel dingen herhalen, tot 6 weken later kunnen ze de kinger brengen om 6 weken lang onderhouden te worden. Ja. En hier zitten kartrekkers. Yes. Dank je Zoe. Ja. Dankjewel Maud. Zeker. Ja. Ik wens je heel veel succes. En ik wens je een hele fijne afsluiting, want volgens mij is dat het allerleukste voor u. Ja, goede afsluiting van het schooljaar. Ja, zeker. Ja. Dankjewel. En er zijn natuurlijk in de komende tijd evenementen en andere activiteiten in de maand juli in Kerkrade. En daarover nu meer. Door de versoepelingen begint de agenda van de gemeente Kerkrade zich weer langzaam te vullen met heel wat festiviteiten. Zondag 11 juli om 3 uur muziek in de tuin in de Botanische Tuin met Ivo Rosbeek en Paul van Loo. Dinsdag 13 juli om 1 uur het pleinconcert van het Nederlands Douaneorkest onder leiding van Björn Bus. En die is ook de artistiek directeur van het WMC en dat vindt plaats op de Markt. Zondag 25 juli van 1 tot 5 is het natuurlijk Koopzondag in Kerkrade Centrum. Met muziek onder andere van de Altböhmische bij Hinger Herjots Ruk. Dan Zomerspas in Kerkrade, zoals gezegd vanaf 26 juli tot 3 september. Niet vergeten, iedere woensdag weekmarkt in Spekkelserijde, iedere vrijdag weekmarkt in Kerkrade Centrum en iedere zaterdag weekmarkt in Eigelshoven. Dan Blow, B-L-O-W. 3, 4, 5 september. U kunt nu alvast reserveren voor dit geweldige festijn in het Stadspark. Maar voor een compleet overzicht www.beleefkerkrade.nl. In onze eerste uitzending hadden we een heel goed gesprek met wethouder Wiermans die ons iets vertelde over VI. En dit VI, Leven in Beweging, is iedere keer weer een terugkerend item in dit Beleef Kerkrade TV. Naast de gebouwen achter het raadhuis, zoals een zwembad en een sportschool, die dadelijk voor VI gebruikt gaan worden, willen we natuurlijk allemaal gezonder gaan leven. En dat gezonde leven, dat begint met het jonge leven. En daarvoor aan tafel in dit programma met Jeannette Neggers. Ze is verloskundige in Kerkrade. Het nieuwe leven. Babytjes. Babytjes, ja. Ik ben Jeannette Neggers. Ik ben inderdaad verloskundige. Met 2 collega's heb ik de praktijk Puur hier in Kerkrade. En wij zijn heel erg bezig met gezond op de wereld brengen van baby's. En gezond betekent vooral ook een omslag voor ouders om gezond te gaan leven. Want een betere motivatie om gezond te leven dan een zwangerschap bestaat er volgens mij niet. De basis.
de basis. Je moet echt zorgen dat je al voordat je zwanger bent of wilt worden, een gezonde leefstijl hanteert. Dus dan praten we over niet roken, Niet roken, alcoholische versnaperingen. geen alcohol, geen drugs, geen stress en gezond leven. Ja. En gezond leven begint bij gezond eten, goed bewegen, inderdaad niet roken. We hebben daar diverse programma's voor. Ja. En een van die programma's is de eerste 1000 dagen van een kind. Ja. En met de eerste 1000 dagen bedoelen we vanaf het moment dat iemand zwanger is, totdat het kindje 2 jaar is. Ja. En in die periode proberen wij samen met onze partners, dat is de jeugdgezondheidszorg en de GGD, proberen wij om mensen te leren gezond te leven, maar ook gezond op te voeden. Ja. Dus te proberen stress te vermijden. Als er in een gezin geen geld is, financiële kwesties, zijn de ouders gestrest, raakt het kindje natuurlijk ook gestrest en is dat een beperkende factor in de opgroei van dat kind. Dus u bent niet echt zo'n ouderwetse vroedvrouw, zoals dat vroeger was. Dit is allesomvattend. Ja, wij proberen inderdaad verder te kijken dan alleen de zwangerschap. Ik denk niet dat dat nieuw is, want verloskundigen hebben altijd wel ook een sociale functie gehad. Maar het is nu wel iets wat hier in Zuid-Limburg echt belangrijk is. We hebben gewoon hele slechte SES-scores, laag sociaal niveau en we willen dat heel graag doorbreken, want al die kinderen verdienen een betere kans. En dat is allemaal onder de noemer VI. Iets wat de wethouder in de vorige uitzending ook heeft uitgelegd. Ja. Leven in beweging. Dat kind moet vanaf het begin een goed leven krijgen. Ja, ieder kind moet gelijke kansen krijgen. Ja. Ook kinderen van ouders die het wat moeilijker hebben. En door de ouders te ondersteunen in alle facetten van het leven, kunnen we proberen om voor de kinderen een betere start te creëren. Met wie werkt u allemaal samen dan? Wij werken samen met diverse programma's. Ja. Trendbreuk is er daar een van. Trendbreuk. Trendbreuk, dat is een overheidsproject van de provincie eigenlijk, van de provincie Limburg, wat de 18 Zuid-Limburgse gemeentes wil ondersteunen. Ja. Om een beter SES Dus het is niet in Limburg alleen de gemeente Kerkrade die meewerkt aan? Alle 18 Zuid-Limburgse gemeentes doen daaraan mee. We werken met Rookvrije Start. Dat is een project van de overheid om mensen te leren te stoppen met roken. Ja. We werken samen met de GGZ. Dat onthoud ik. Ja, goed plan. U begrijpt wat ik bedoel? Ja, ik begrijp wat u bedoelt. Ja, en we werken samen met de JGZ, de jeugdgezondheidszorg. Want na ons, als de kinderen geboren zijn, gaat de zorg voor de baby's over naar het consultatiebureau. Dat is onderdeel van die JGZ. En de verpleegkundigen die dat stukje opnemen, daar hebben wij nauw contact mee. En daar werken we gewoon heel intensief mee samen, in de zwangerschap. Ik denk dat u toch ook wel wat moeilijke gevallen meemaakt. Hè? Ja, we hebben u hoeft niet alles uit de school te klappen, maar het lijkt me toch wel moeilijk. Hè? Ja, maar ik denk zelf dat iemand die zwanger is, alle ouders willen het beste voor hun kind. Ja, absoluut. In basis is dat altijd zo. Ja. En dan ben ik het soms niet eens met de keuzes die ze maken, maar ook dat mag. Ja. Het is een mooi leven, geloof ik. Hè? Zo. Ja. Met jong geluk. Ja. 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 Dus u omarmt echt dit project, het project VI. Ja. VI, gezond en goed leven, dat gunnen wij iedereen. Ja. En het is een project van de gemeente Kerkrade. En wij hebben dat voor onze jonge ouders heel erg hard nodig. Mensen moeten zich bewust zijn dat een gezond leven zonder stress voor kinderen heel erg belangrijk is. En u wenst alle babytjes een glansrijke toekomst. En een kansrijke toekomst. En een kansrijke toekomst. Glansrijk, kansrijk. Helemaal goed. Fijn. Dank u wel. Ja, graag gedaan. Jeannette Nijkers van Puur, verloskundige over het project VI. De soprano Janine Kitsen presenteerde bij het begin van het jaar 2021 het lied Samen zie je. Dat Samen zie je is een cover van Samen zijn van de Nederlandse zangeres Willeke Alberti. Janine zingt dit
in het Kerkraads dialect met als boodschap: samen zie je in deze coronatijd is een cadeautje van haar aan iedereen in de stad. En niet alleen een oproep, maar ook naar het verlangen om samen te zijn. Maar nu, in deze tijd van versoepelingen, geldt dat natuurlijk ook. Samen zijn is nu nog meer van toepassing. Dames en heren, Janine Kitsen. Mijn leven, darf ich dich even spreken. Want het verwacht mich met er middelswaai passeert. Als du dat doch, het gevoel van angst dat me vult, wens je alleen bent. Want het is alsof de dag zonder dich zo zinloos en bijna leeg zijn. Hast du dat doch, dat gevoel van onrouw, dat het net immer weer kan blijven, jong, zal der twijfel voor ons blijven bestaan. Samen zien is samen lachen, samen kriechen, leven hem kort bij dich te zien. Samen zien is sterker dan de sterkste storm, je kleurder dan het grauwe om ons heen. Want samen zien, ja samen zien, dat wil doch iedereen. Mijn leven darf ik even aan dich hangen, die warmte veulen, och al is het maar Jans kot. Als du dat doch, het gevoel van rust, wat te veel wenste mich aankieks. Want het is alsof de naten samen zoveel meer en echt gemeen zijn. Hast du dat doch, dat het ziet stilsteht, dat het voor immer weer kan blijven, jong. Durch dat je wil blijf ik never die staan. Samen zien is samen lachen, samen kriechen, leven hem kort bij dich te zien. De storm, je kleurder dan het grauwe om ons heen. Want samen zien, ja samen zien, dat wil toch iedereen. Want samen zien, ja samen dat wil toch iedereen. Mijn naam is Jorrit Vermelijk, ik ben eigenaar van Vermelijkgroep. We zijn gevestigd in Kerkrade op 3 locaties. We zijn nu in deze prachtige abdij, het grootste UNESCO-monument van de Benelux, Rolduc Kerkrade. Daar exporteren wij het hotel en conferentieoord. Daarnaast exporteren wij ook de evenementenhal de Rodal in Kerkrade. Er zijn geen evenementen, maar de Rodal is toch druk bezocht, want het is een vaccinatielocatie van de GGD geworden. En we hebben ons hoofdkantoor, hoofdkeuken en magazijn op de Rode Boulevard gevestigd. Waarom in Kerkrade? Nou, de 2 locaties, de Rodehal en Rolduc, hoeven geen uitleg, het zijn prachtige locaties.
En we hebben onze nieuwbouw 2 jaar geleden ook gedaan op de Rode Boulevard, omdat we ook perfecte ligging, het ligt centraal, we zijn overal dichtbij. En de gemeente Kerkrade was ook heel erg welwillend en meedenkend om je onderneming hier te realiseren. U bent ook van harte uitgenodigd om Abdij Rolduc Kerkrade te komen ontdekken, ook als u er niet overnacht. Er is van alles te beleven. Het kan als tussenstop zijn op een wandeling of fietsen in deze prachtige omgeving. Of als tussenstop als u daarna gaat naar een van de andere activiteiten of het mooie verbouwde centrum van Kerkrade. Er is hier genoeg te beleven in Kerkrade. Dus ik zou zeggen, kom Kerkrade ontdekken. Alle 4 de gasten die we hadden vandaag in Beleef Kerkrade TV hebben we gedaan vanuit die prachtige, hierachter liggende rococo-bibliotheek van Rolduc. En het lijkt mij nu gewoon enorm fijn om eens buiten te gaan kijken bij Rolduc. Want ook hier is heel veel te zien. We gaan wel naar binnen, maar we beginnen buiten. En daarvoor heb ik een echte rondleider, door Bert. Bert, wat speelt ze voor rol hier? Ja, Lex, ik ben inderdaad rondleider op Rolduc. Voorzien hier met 12 vrijwilligers. Ja. Die een rondleidersclubje zien en die zich als taak hebben genomen om de gasten die naar Rolduc komen, om die op een fijne manier Rolduc te presenteren. Ja. En ja, daar hebben we het handvatenvuur. We kunnen hier op het vuurplein al een ganse boel vertellen over de abdij, over de architectuur, over de historie van het gebouw. Wat is het oudste gedeelte, wat is er bijgebouwd enzovoort. En we kunnen hier natuurlijk ook even zeggen dat we ook in de tegenwoordige tijd Rolduc meer is wie alleen maar de kerk, de crypte en de rococo-bibliotheek. Want als we naar de hoeven kijken, dan zien we daar dat er zich bedrijven gevestigd hebben. Er zitten een aantal grote bedrijven op Rolduc. Bijvoorbeeld het Abdij Hotel. En de familiegroep die daar de catering gedeelte van doet, dat zijn natuurlijk hele grote. Restaurant. Juist, het restaurant. En de bisschop zelf is ook nog een grote huurder, want in de Noordvleugel daar zit het groot seminarie van Rolduc van Roermond is daar gevestigd. Ja. En daar hebben we dus nog priesters in opleiding. En hier hebben we dus, daar zit bijvoorbeeld een goudsmid, daar zitten praktijken van logopedie, daar zit een praktijk van osteopathie, daar zit de kantoren van een groot schoolbestuur. Ja. Dus het is een en al bedrijvigheid hier. En dat weten een hoop nu niet en dat willen we zich even laten zien. Laten we beginnen. Goed zo. Zo Bart, we gaan van nu beginnen. Ja Lex, we zijn hier gewoon in een ganz andere ingang dat ze gewend zijn op Rolduc. Ja. We gaan hier naar de ontvangstruimte voor de rondleidingen. We hebben sinds 2 jaar nu een ontvangstruimte. Ja. Om de lui die hier een rondleiding krijgen op Rolduc, om die op een behoorlijke manier gaat te vertellen en een intro te hebben over de abdij Rolduc. Ja. En het leuke is, we hebben die kunnen aankleden met spulletjes van bedrijven die hier op Rolduc gevestigd zijn. Oké. Dus hier gaat u voor de brouwers. Ja. Dus daar gaan we het ook naartoe hè, dadelijk, of niet? Daar gaan we zeker heen. Oké. We gaan zelfs ook naar de Winzer. De wijnmakerij. En dus hier ook kunst op Rolduc is vertegenwoordigd. Ja. En dan vertel ik de gastvrienden boete gunt, gaat u voor kunst op Rolduc. Oké. Bert, wat zie ik daar nu? Een kraai? Dat klopt, Lex, jong, dat is een krooi. En wat? Een krooi, zagen we hier een keer. Krooi. En een kuus. En een kuus, dat is de richting. Waarom? Ja, dat is me nog uit. Die krooi, dat is eigenlijk de priesterleraar die hij rondliep. Want hij had een lange zwarte toga aan. Ja. En dan zaten die jongen tegen, dat zijn de krooi. Ja. En die kuusen, dat is eigenlijk de oudste leerling die hij was. Want de jongen kwam hij met 12 jaar binnen. Ja. Waren hij 8 jaar. Dus de oudste studenten die waren 19 en 20 jaar. En die kroegen van die kroos al taken. Verzint hij op Klein Rolduc. Ja. En Klein Rolduc, daar waren de jongste studenten. En die oudste studenten holen dat toezicht. Ja. En het Latijnse woordje voor toezicht is custos. Custos. Dus die kikker die zaten tegen die toezicht houden, dat zijn de kuzen. Oh. En die kuzen die willen zich geen wit voetje halen bij die kroeg. Snap je? Van kijk eens wat die en vandaar? Best doen. En dan had de kunstenaar, dan had dat zo vormgegeven. Dit betekent het instituut Rolduc. Ja. En dat zijn zijn bewoners.
Geweldig. Bert, verstond hij op de koer, hè? Juist, Lex. Op het bordes van de koer. Het bordes van de koer. En de koer, dat wordt eigenlijk toch speelplaai. Ja? Platteweg gezet. En hij wordt 450 jongen. Die maken hij hun pauze, die doen hij hun sportwedstrijden. Ja. En hij wordt allerlei betrieb. Ja. En ja, mensen naar het bordes kijken. Ja. Daar stonden de priesterleraren, ja, en die holen toezicht Défilé. van alles goed, jong. Ja, zo wordt dat. Maar die wordt veel gedaan hè, aan sport en aan cultuur. Hè? Sport wordt heel belangrijk en cultuur. Ja, dat is ook vergans trots op de Aula Major. Ja. De Aula Major die is gebouwd in 1935. Ja. En daar had Jos Kuipers, de zoon van de beroemde architect Pierre Kuipers, had daar een stundenhoed gehaald. Want die Aula Major die is gebouwd op de aardbreuk de Velbies. Dus daar had je weet hoeveel beton in moeten duwen. En gezworen, de hele aula door Herzogenrade gekiept. Jongen. Dus dat is gewoon bouwkunst, is dat... à la Jos Kuipers. À la Jos Kuipers. De Aula Major van Rolduc. Bert, het is toch een mooi gebouw, jong. Ja, een prachtig gebouw, jong. En we hopen dat we toch kunnen renoveren, dat er alles in functie gaat komen. Dit is de wijngaard, hè? Ja, dat is de wijngaard van de Winzer van Rode. Zo noemen die jongen zich. Ja. Dat zijn de wijnboeren van Rolduc, zeg maar op het plat. Ja. En die produceren hij een schöne wijn. En zo wie je ziet, kunt er graag even wat nalopen. Ik ga er Ga naartoe. eens kijken, jong. Dank je, jong. Wiel, ja, nu zit ik hier. Ja. Prachtig, hè? Ja, schon. Wat zit die mannen doen? Die zijn op het stijgen. Op aan het stijgen? Op het stijgen. Ja. Dat wil ik zeggen. Ik heb zum Beispiel deze morgen had ik het gras afgedaan. Ja. En ik was zeker naast. En dat komt omdat dus die tek, die werden allemaal langer. Dus die was ongeveer 20 centimeter per weg. Ja. En als die dan niet vastgebonden werden, dan junt die van links naar rechts. En dan vaar ik dan met de tractor erin. Ja. Dan ben ik zeker naast. Oh, weer. En dan stijgen die dus vast en dan werden die ook boven. Maar, toen zie je dat ze zo hoog zijn, dat we de nieuwste weg moeten verwarmen gewoon toppen. Ja. En wie lang duurt dat dan voordat ik voor hier eindelijk eens een keer met een glas wien kunnen gaan zitten? Want ik bedoel, eigenlijk ziet het niet uit, hè? Nou, deze verandert zonder wien. Dat is dat voor de oogst van dit jaar werd waarschijnlijk zo in september, begin oktober. Werd het groot of werd het nu nog niet? Zo wie het nu uitziet, werd het jot. Hoeveel flesje kent ze al uit dit? 1500. En die heesje, de naam van de regent. De regent. Ja. Weet dat de wien? Dat is de regent wien. Wanneer kan er voorkomen? Ik kan nummer komen, dat is geen probleem. Iedere maandag werd hij 25 vrijwilligers gearbeitet. Ja. En soms nemen we de vrouw met, want bijvoorbeeld gevergd moeten werden. Ja. Dan halen we dus alles goed. En dan nemen we de vrouw met. En dat werken we tot een uur of 11, half 12. En dan werden een glaasje wijn gedronken. Ja. Gezondheid, is usmig. Ja, dus september, oktober, november. Ja, ik ken. Dank u. Geen probleem. Ik ga terug naar de Bertje Huffelers, goed? Ja. Weet je Bert, ik kom eigenlijk goed gebroken. Hè? En ik kan me herinneren op de lagere school, 6e klas of zo, heb ik hier ook eens een keer een rondleiding gehad. Interessant hier. Zou ik best nog een keer willen doen. Ja, dat kan. En hè? Ja, zeker kan dat. Kijk, er steeds nog op het Pantof. Ja. Tegenwoordig is dat het schönste terrasverkeer in Groot. Ja, absoluut. Hij kan ze genieten van een lekker putje beer en een goed glas wien, want die wien zo vlot als een dag. Ja. En ik laat eens even gaan zien. Dan kan ze onder ons even in de kerk kijken. Dan komen we kiezen een flashback van die jeugdperiode met die school. Oké, dank je. Ja Bert, dat zijn dingen die kan ik me nog wel herinneren. Van ganz lang geleden. Prachtig hè, zo'n rondleiding. En dan in zo'n kerk komen. Ja Lex, dit is Beleef Kerkrade. Beleef het verleden in het heden. Ja. Hij kiest het dus optimaal format te zien wat de geschiedenis van Rolduc is. En wenn ze nog meer wilt weten, dan kan ze natuurlijk met een groep aanmelden voor een rondleiding. Lijkt me geweldig. Dat kan via Visit Limburg, die hebben technische systemen, boekingssystemen. Visit Limburg? Visitlimburg.nl. En dan kunnen jullie op zondagmiddag en op zondagmorgen
zich een rondleiding boeken. En dan staan 10 rondleiders hij veerdig. Om die al dat prachtige te laten zien. Dat kan ik ook een keer doen. Maar ik moet toch wel gaan zeggen, ik ga ook het meer verwachten bij die Winzer van Rode. Ik bedoel... Als het douche? Ik heb douche, ja. Ik lees een idee. Ja. Verhandeling brouwerij. Ja, kom. Hij oprolt. Kom. En doe je hem van nu even aan. Kom. De brouwerij van Abdij Rolduc. Kom, ik zie je. Het ruikt hier in ieder geval al ontzettend lekker. Moet ik zeggen. Ja, het brouwgilde van Abdij Rolduc maakt hij zijn speciaal beerser. Maar ik ga nog een vraag aan dich. Ja? Weet je überhaupt waarom aan een abdij een brouwerij wordt? Ja, ik denk omdat die monniken niks anders te doen hebben. Die wouden zich in het drinken, hè? Ja, dat wisten de chique. In de middeleeuwen dronken de lui moeten drinken van het oppervlaktewater. Ja. En dan zouden ratten en allerlei troepen in. Natuurlijk. Dus, dat kunnen ze niet drinken. En dat water moeten ze koken. Nou, dat is een ganse slauwe daar, toch gerstekorrels in je worpen. Dus waren dat gaat beter. Maar dan horen ze de gerstekorrels vergeten. En daarachterdoor dronken nog eens aan het water. En dan wordt een beetje door de kop. En dan verteken dat is wel lekker. Gisten. Dat wordt gewoon gisten. Dus die jongen van het brouwgilde had zich nu gespecialiseerd op lekkere speciaalbeertjes. Ja. En binnen staat er Wim Euser op dich te wachten. Oké. Daar kan ik toch veel meer van vertellen. Dank u Bert. Lekker, eindelijk. Bert, met mijn achtergrond, 40 jaar horeca. Ik vind dit op dit moment, sorry, het was een perfecte rondleiding. En dan hebben ze me op heel veel leuke plaatjes gebracht hier op Rolduc. Maar dit is eigenlijk het summum. Wim Heusen. Ja, je de merkeren, zonder reis het. Ja. We gaan inderdaad het beste verwaard, bis het laatste. Dit is het richtige beleef Kerkrade. En Kerkrade beleeft ze met een jouwe pot bier. Ja. En 4 magen je pils, wie Heineken dat deed, maar 4 magen speciaal bier. Nee, Tjalle, Heineken. Nee. Ja, ik kan het me best uitspreken. 4 maanden op dit moment 8 verschillende speciaal beren. Dat doen wij als stichting, als vrijwilligers. En we zitten in de brouwerijen, we zitten eigenlijk in het krapjasje, maar mede dankzij een investering van de gemeente kunnen we uitbreiden en kunnen we nog meer beren brouwen. Gaan ze dat hier op Rolduc doen of ergens anders? Nee, we gaan dat uiteraard hier op Rolduc doen. En abdij en beer, dat zijn natuurlijk 2 dingen die bij veel luisteren. Ja, Bert had me dat verteld, hè, wie dat gekomen is. Abdij en monniken en beer. Ja, stimmt. En het schöne is nog, er is immer een brouwerij weer. En in 1914 is het gestopt. Toen de woede eigenlijk de kesselen toen op je ijs door de Duitse Rietje wel kreeg. Ja. En in 2014, 100 jaar spierder dus, zijn 4 heren gekomen. Van iets heen brouwen en nu doen we dat heen. Du hebt er echt een beroep van gemaakt, hè? Juist. Dan was je eerst ook aan het werken bij een brouwerij, hè? Ja, bij Heineken. En dit, kan ze verleven? Nee, wie is dat? Dat is hobby. Dus we verdienen Jan zijn hoofddingen daarna voor echt geld te verdienen. En ooit een keer kunnen we ervan, wanneer allemaal een beertje drinken van ons, dan kunnen we ringen ervan van je leven. Het is op verschillende plaatsen in Kerkrade al te krijgen, de cafés. Ja, zeker. Overal, hè? Ja. Eigenlijk. Hey, in de vorige aflevering wordt er Pierre erbij, hoor. Ja. Van Roda, ja, dat brouwen we ook, hoor. Het Roda beer. Ja. Het enige echte, en daarvan jullie ze eigenlijk allemaal best wel spelen. Bert. Ik vond het geweldig om met tegen hier te lopen. Visitlimburg.nl. Wie kent ze trouwens de brouwerij bezoeken? Even kijken op de internetsite www.brouwerij-rolduc.nl of bellen. En dan kunt ze bij de wielterrijden of bij mij. En ben ze ook wel eens gewoon open? Ja, zeker. We zijn eigenlijk iedere week donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag op. En dan kan ze geen boezen op het terras je muurtje drinken of binnen. Wanneer het weer het verzouwt, zeg maar. Dus we kunnen alle kanten op. Bert, bedankt. Hè. Fantastische rondleiding gehad. Wim, bedankt. Ja, succes met de brouwerij. Dank je. Dit was de tweede aflevering van Beleef Kerkrade TV. Wij zijn er weer op 1 augustus met onze 3e aflevering. En dan natuurlijk ook weer vanaf een echte, geweldige, fantastische locatie. Bedankt. Adieu.